everyone, this is the energy vibration Lezing voor de Weegschaal Sun Moon Horizon sign voor de maand of september. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. De maand van september is een gelukkige maand voor jullie. Je krijgt financial help in je leven. Dus is zeer wonderful, zeer positief. Geld komt best wel binnen voor jullie. Dames en heren, niet vergeten om te luisteren naar de moonlezing. En ga even rouwen en even kijken om te zien wat komt op voor je partners. Ga even crosswatch. Het is zeer belangrijk. Nou, in de eerste week heb je de end van een issue met een visgreep of schorpionetje. Sommigen van jullie hebben een beslissing gemaakt dat je maakt een einde naar een relatie met een jonge visgreep of scorpionetje. Whatever the issue was, it is a karmatic issue. En je besloten hier een einde te maken. Sommigen van jullie in de eerste week hebben in contact, in alignment met een man dat is een ramleier of een boodschatter. Deze man is tussen de leeftijd van 18 en 45. Deze man komt op als sommige van jullie relatie. Deze man komt op als de vader van je kind. Die twee mensen hebben samen gespeeld een negatief issue en situation. En je gaat besluiten om een eind hier te brengen. Okay? Je hebt een beslissing hierover gemaakt. Sommige van jullie is with connection met de visgreep of scorpionetje man. Nou, deze persoon is 45 jaar en ouder en je hebt een beslissing over deze man ook gemaakt. Omdat sommige van jullie komen achter dat deze man is in een relatie of in een extended relatie met een jonge persoon, dat is een visgreep of scorpion. Het is de maand waar sommige van jullie gaat besloten om jezelf te beschermen van negatieve issue en negatieve mensen en negatieve associatie met anderen. In de tweede week hebben wij een issue. Sommige van jullie hebben een issue met je partner. Je kent je partner, maar je kent iemand, een boss of iemand in een leiderschap dat hebben geld gestolen, of je gaat achterkomen dat deze persoon heeft wat geld van jou gestolen. Ik zie dat deze persoon is gewerkt met een visgreep of een scorpionetje. Ik zie daar een onderzoek dat is aan het spelen tussen deze twee mannen en wat ze hebben gedaan. En je zit jezelf te beschermen. In de derde week, daar is some slechte mensen rond jou, fear situatie, bangheid van situatie dat staan rond jou. Je moet wees voorzichtig. Je hebt verdriet over een situatie met geld. Verdriet heb je ook met een jonge stiermaker of steenbokpersoon, maar dat is je overkomt je of je gaat een jonge persoon, een jonge stiermaker of steenbokpersoon do a resolution te brengen naar een issue. Ik ken op de workfloor dat je hebt deze issue met deze persoon, maar ik ken dat op je werk je hebt gerealiseerd dat daar was some lies and deceptiveness dat is gespeeld met een jonge stiermaker steenbok en je gaat deze issue oplossen. Dus ik ken dat jij bent een docent en je realiseert wat is gespeeld. Nou, als we bekijken, sommige van jullie hebben een issue met geld op de workfloor of met geld met de zakelijke. Iemand dat is een stiermaker of steenbok. Deze persoon is oneerlijk. Deze persoon is in een management position, maar je realiseert dat deze persoon zit zijn macht te gebruiken en te heeft iets mee te maken met bepaalde geld. Okay? Sommige van jullie hebben een vriendin of een koppel dat is een visgreep of scorpionetje. Deze mensen zijn 45 jaar en ouder. Ik kan komen op als een collega of koppel of vriendschap of zo, maar je zit jezelf te beschermen van deze mensen vanwege dat je achter iets gekomen. Sommige van jullie dat hebben vriendinnetje dat is visgreep of scorpionetje of stiermaker of steenbok. Je gaat de visstier of scorpion mensen, je gaat ze echt tot je leven even gaan brengen vanwege dat je maakt beslissingen hierover. Voor de rest, je zit even om te bidden en je hoopt voor goed als je kind is een stiermaker of steenbok. Je zit echt deze persoon te beschermen en je probeert om te zien de goedheid in deze persoon en je gaat deze persoon beschermen.
Dan hebben wij een issue of een situatie. Deze mensen komen op als ouders, maar ja, als je ouders situatie, je zit je ouders om te beschermen van een issue en een situatie dat is gespeeld. Oké? Dus realiseer dat. Nou, wat gebeurt is dat de Eden Realm, de nummer voor juli is nummer 15, 6 en 4. 15, 6 en 4. We hebben de Arc Prince. De Arc Prince is dat laatste naar je eigen intuïtie, je geestelijke gids, je animal gidsguide gaat even jou helpen. Dus vraag voor hulp. Laatste, word attentie van als je word attentie geven naar de mensen. Je gaat even positive alignment van energy komt op. Oké? Dus nou, nogmaals, daar is een issue met een viskrevel scorpionnetje, dus geen vriendinnetje. Maar je besloten om een relatie te beëindigen met deze persoon. Je hebt verdriet over je financial stability van weekends, doordat er was some trickery dat is gespeeld, maar dit wordt opgelost. Dan heb je een situatie met een stiermaak of steenbok, een jonge meid. Maar je gaat deze persoon helpen om een situatie over te komen en een situatie best wel op te lossen. Je hebt een beslissing gemaakt over een Aries, Leo of Sagittarius. Deze man heeft zijn kracht gebruikt en nu komt hij in de problemen. Hij is onderzoek en je hebt een beslissing gemaakt dat je gaat echt tegen hem op. En je gaat even vertellen wat precies is gebeurd. Sommigen van jullie gaat even tijd zoeken. Sommigen van jullie misschien gaat even yoga doen. Of je gaat yogales gaan doen. Of je zit dat om je career te veranderen. Sommigen van jullie zit om na te denken om wat te doen. En de next stop te gaan. Je gaat jezelf echt steviger in je schoenen gaan staan tegen je ouders. Of tegen een koppel. Je gaat echt steviger in je schoenen gaan even staan tegen deze mensen. Het is either je ouders of either een koppel, vrienden dat is gekoppeld met elkaar. Je gaat echt steviger in je schoenen, gaat even staan tegen deze mensen voor wat ze hebben gedaan tegen jou. Oké? Als we gaan even verder. Wat we zien hier is dat sommige van jullie komen achter dat deze man hebben gemiddeld en dief geld gestolen op zijn werk. Geld gestolen op zijn werk of gestelen. Dit is een man dat is een ramleier of een boodschatter. En is zoiets als je zit het uit te zoeken of je hebt het uitgevonden. Maar het is een issue. Je kan je supervisor of je boss, whatever dat hij heeft gedaan, komt nou boven water. En je gaat jezelf echt weghalen van die issue dat deze persoon heeft gespeeld in je leven. Dus nogmaals, de eerste week is de week van transformatie. Het is water, het is emotional. Het is emotional van wekens dat je besloten een eind te brengen naar een bepaalde relatie. Tweede week is zeer positief, is de raad van fortune. Het is een fire week. Het is de week waar financial stability kan onverwachte komen binnen. De derde week is de week van trickery, bangheid, faith, negative energy, lies en deception. Dit komt even boven water. Sommigen van jullie gaan aan anderen helpen om uit de situatie te komen. De week behindig op de zekwaken. Dit is best wel goed. Je bent victorious en succesvol over leugens en negative energy en deceptive situatie dat je zet achter de rug en je gaat even verder uit in je leven. Dan van Atlantis hebben wij de energy en het is gevraagd van genezen en clearing. Genezen en clearing komt op voor jullie. Vraag uit Angel Raphael om genezen energy healing om binnen te komen voor jou. En vraag voor help. Oké? Vraag echt voor help. De Arc Prince komt op. De Arc Prince komt op. En dit is best wel positief. Omdat het is zoiets als je animal spirit gids wil met jou gaan werken. Je animal
Spirit Guides wil met jou gaan werken, dus realiseer dat, oké? Dus whatever de issue is in de situatie, vraag voor help, oké? Definitely vraag voor help. Dus dan hebben wij de nummer 15. Jullie krijgen de nummer 15 energy. Whatever the issue is en de situatie, je krijgt nummer 15 energy. Jullie moeten wees voorzichtig, omdat de master van logens en deception is hier in de maand, oké? Dus bescherm jezelf, want de master van logens en deception is echt hier in de maand. En daar moet je realiseren wat is gespeeld, oké? Want de master van deception is definitely here in de maand. En je moet echt jezelf beschermd van wat hier is gespeeld en wat is gebeurd. Het is de tijd waar je moet opletten. Alles around you, omdat there is some deceptiveness that is here, okay? There is definitely deceptiveness that is here. Je moet jezelf beschermd. Er is gevraagd om jezelf te beschermen, omdat there is some deceptiveness at hand. The master of deceptiveness is in the month, okay? Dus realiseer wat is gespeeld. Zorg hier dat je beschermt jezelf, okay? And the last energy is the 5 of winter. The 5 of winter is that another je wordt beschermd over en nog een negatieve speling dat is hier en nog een negatieve speling dat is hier. Dus je moet gewoon jezelf even beschermd, omdat er is een lies and deception is at hand. En je moet weglopen van een negatieve issue of een negatieve situatie. Weglopen van een negatieve issue en een negatieve situatie. Dames en heren, ik wil jullie wensen zeer positieve maand. En niet vergeten om te crosswatch. Namaste.